Jonken een moene, waardhoeskes en een droegerij komt er in Kwatten een Tonsensloods bij in Museum de Soekerij in Den Waard. De Tonsensloods uit 1880 stief voor hinnen in Balzet. De spanten van de loods hadden nog wel wat herstelwerk nodig. Ze gaan hier dus door de werkplaats in om de verrotte delen zeg maar, aan te passen, of de aantaste onderdelen. En dan moet ze straks vervoerd worden naar de bouwlocatie en dat is aan de andere kant van de moord. Het bindwerk is nog net klaar, maar er wordt hard werken om de spanten klaar te krijgen. Wie verwacht je van de restauratie van deze binden ongeveer tussen het 10 en het 12 weken werk te houden? Hier om 16 stuks die we restaureren. We gaan nog 4 klaar, dus we moeten nog halve. Dus daar geef ik mooi mee terug. En zodra dat ze klaar zijn, dan is het hier transport gereed. En als de bouwvergunning er is, ja, dan worden ze straks in het grote werk opgenomen. En dan bouwen we de Tonsensloods weer helemaal op. Zodra de Tonsensloods in het museum plaats worden kan, is die nog net helemaal compleet. Het museum is namelijk nog op ziek naar Poeptonnetjes zaten in het verliezen Ekbroek binnen. En mijn oproep aan mensen is dat wanneer zij nog poeptonnetjes hebben, stel die alsjeblieft beschikbaar aan uw museum. Van nu is het project in alle gevallen al een succes. Hoe uniek is dat je oude binden van 1880 nou met nijhoud waarom lassen? Heel mooi project om te doen. Ik ben heel blij dat we er aan maaien. Had je dat 10% radio?